bijna 9:50 bij Familie Radio FM Goud en we hebben gasten in de studio. Goedemorgen, Ronnie. Goedemorgen. Ronnie, vertel eens, luisteraars die al wat vaker geluisterd hebben, die moeten jou van ergens wel kennen. Ja, van de accordeontreffen in Exelhof. Ja, accordeontreffen in Exelhof. En je bent hier omdat er volgende week een bijzondere uitvoering eigenlijk plaatsvindt, hè? Ja, dit is een uniek treffen, een wienertreffen. Wat betreft alleen enkel starische harmonica's. Mm-hmm. Dus Tiroler muziek. Ja, Tiroler muziek. En we hebben ook een gast in de studio die daar veel meer van af weet. Dat is Jean. Goedemorgen, Jean. Goedemorgen. Ja, Jean, er is eigenlijk de ene accordeon is de andere niet, zouden we kunnen zeggen. Wat is het instrument dat jij bij hebt? Ja, kijk, ik heb een harmonica bij. Dat wordt ook wel Steirische harmonica genoemd. Ja? In Nederland wordt dat zeer veel bespeeld. Hier in België is dat minder. En wij zouden dat wel iets willen promoten om nog kandidaten meer aan de gang te krijgen om die muziek ook te spelen. Het is heel andere muziek. Een accordeon is diatonisch en dit is anders. Ja, en dit is eigenlijk diatonisch en een accordeon is chromatisch. Mm-hmm. Dat wil zeggen, om dit instrument te bespelen moet je wel de kneepjes onder de knie hebben. Het is een systeem van mondharmonica, laten we zeggen. Daar is het ook blazen en zuigen en blazen en zuigen. Dat is met dit instrument juist hetzelfde. Wij moeten trekken en duwen om andere klanken te krijgen. Ja, en het verschil met een accordeon is dat trekken en duwen ook een andere klank weergeeft. Ja, kijk, wij hebben knopjes daarop staan, zoals iedereen wel weet. Als wij één knopje indrukken en we trekken, hebben we een klank. Duwen, hebben we met hetzelfde knopje een andere klank. Mm-hmm. Dus en die kneepjes die moet je wel een beetje onder de knie hebben om het te kunnen bespelen. Maar ja. Moeilijk is het. Eigenlijk niet, als je wilt natuurlijk. Ja, ja, alles valt te leren, maar het is toch niet het vergelijkbaar met een accordeon. Nee, het ziet er een beetje hetzelfde uit. Het ziet er hetzelfde uit, maar het is anders. De muziek is ook anders, het heeft andere bassen. De muziek is volledig anders als een accordeon. Ja, ook het muziekgenre dat je ermee brengt is iets anders dan met een accordeon eigenlijk, hè? Ja, kijk, daar zijn wel heel goede spelers die kunnen eigenlijk op dit instrument alle genres spelen. Maar zover ben ik echt nog niet. Nee, dat komt misschien nog. Wat breng jij voor muziek? Eigenlijk meer Tiroler muziek. Het genre Tiroler muziek. Dus ambiance muziek. Ja, en dat is ook, Ronnie, wat er volgende week dan aan bod komt in het Exelhof met het Wienertreffen, hè? Ja, dat komt er aan bod. En we hebben momenteel 14 optredens. Mm-hmm. En in het totaal 24 man. Maar er is een groep van 6 bij, mannen van 3 en noem maar op. Het is echt eenmaal anders dan een accordeon. Ja, volgende week, zaterdag 28 april, in het Exelhof vanaf 2:30 's middags begint het daar. Jean, jij gaat ook een nummer brengen voor ons. Natuurlijk, ga dat toch proberen te doen. Ja, ja, abel, ja. Wij zijn een en al oor, dus je mag eraan beginnen. Thank you.
een heel mooi nummer live gebracht door Jean hier in onze radiostudio. Ronnie, Jean komt optreden op het Wienertreffen volgende week, zaterdag. Wat mogen we ons bij Wienertreffen voorstellen? Wat u er mag bij voorstellen, is ja, dat het allemaal andere, maar volledig andere muziek zal zijn als die accordeontreffers. Mm-hmm. Jean zal daar de gast en de presentator ook zijn. En het is eigenlijk dankzij Jean dat we dat hebben kunnen doen. En we verwachten zelfs personen uit Nederland van tegen de Duitse grens en van overal mm-hmm. die komen spelen. Ja, er is ook wat met de kledij, heb je mij verteld. Ja, dat zou in lederhozen zijn. Mm-hmm. Dat is natuurlijk niet verplicht, maar dat is wel wenselijk. Het moet niet, maar het mag. Het past helemaal bij de sfeer van de muziek, hè? Ja, en liefst met zo'n Tiroler roeien op. Hè. Ja, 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 dat is zeker. Dus zeker fijn voor de mensen die ook allemaal komen kijken. Waar moeten de mensen zijn, Ronnie? In Texelshof, de Nieuwstraat 35 in Exel. Mm-hmm. En hoeveel bedraagt de toegang? Dat is gratis. Mm-hmm. Net zoals de accordeontreffen is ook dit, is het Wienertreffen ook helemaal gratis. Dat is wel heel fijn om te horen. Volgende week zaterdag vanaf 13:30 in het Exelhof Wienertreffen. Jean, jij gaat nog een tweede nummer brengen om dit gesprekje mooi af te ronden. Wat voor nummer gaat dat worden? Dat is een echt Tiroler liedje. En dat is eigenlijk De Strijf, noemen ze dat. Oké, okay, daar gaan we nu naar luisteren. Live in onze studio, Jean Verlaak. Ronnie, dat is het Wienertreffen, dat is bijzonder, maar de gewone accordeonstreffen, die blijven ook doorgaan. Die gaan elke eerste zaterdag van de maand door. En dat betekent dat de zaterdag daarna 5 mei, ook weer accordeontreffen is. Ja. Maar en de Wienertreffen zijn de laatste zaterdag van april en de laatste zaterdag van oktober. Ja, dus want voor oktober hebben we ook al moeten inschrijven, omdat er te veel kandidaten waren die wel komen spelen. Ja, het is echt wel succesvol, want je hebt ook heel veel publiek, hè? We verwachten heel veel publiek, want er zijn zelfs al plaatsen gereserveerd. Ik denk dat we zelfs meer publiek gaan hebben dan ons accordeontreffen in december. Mm-hmm. Ja, dus dat wordt toch wel een heel bijzonder treffen volgende week. Het Wienertreffen in het Exelhof vanaf 13:30. Ronnie, heel erg bedankt voor je komst naar de studio.
Ja, Mark, dank u. En Jean, veel succes met het optreden volgende week. Hè? Jazeker. En allemaal komen. Hè. We maken ambiance een hele namiddag. Ik denk dat het zeker niet stuk kan. Volgende week Wiener treffen in het Exelhof Nieuwstraat in Exel. Familieradio, de familiezender voor jou en mij. Bij ons ben je thuis.